Yo dames en heren, welkom bij deze speciale video. Ik zit in mijn pyjama, een soort van pyjama-achtig iets, want ik heb net gedoucht zoals jullie zien. En ik heb een vraag. Laat allemaal beneden in de reacties weten of ik vanaf morgen, eigenlijk overmorgen, dus vanaf zondag, elke dag moet vloggen. Dus dan komt zondag een vlog online. Dus moet ik elke dag gaan vloggen? Zeg dan ja in de chat, in de reacties zeg maar. Want ik ben super benieuwd, want eigenlijk wil ik wel heel graag gewoon elke dag proberen ook gewoon vol te kunnen houden. En mij lijkt het zo vet om elke dag gewoon een vlog online te krijgen. Dus laat het weten, moet ik elke dag vloggen? Zeg dan ja in de reacties. Ik zou wel even voor de zekerheid vertellen. Als ik op vakantie ga en ik heb geen wifi daar of zo, misschien is er geen wifi, dan kan er geen vlog online komen. En bij mijn opa en oma is er soms een beetje lag. Hoor mij dan met mijn lag. Ik bedoel een beetje slechte wifi daar, omdat het ook niet echt van de telefoons en dat soort dingen zijn. Dus misschien kan er dan ook geen video online komen. Maar ik probeer elke dag, ik wil eigenlijk wel echt elke dag vloggen. Dus dat ga ik sowieso doen. Dus laat ook even in de reacties weten van ja, ga elke dag vloggen. Dus laat het even weten, want dat lijkt me wel super tof. En één ding, dames en heren. Vanaf zondag komt er elke dag, even denken, om, laten we zeggen, elke dag om 5 uur, dus om 5 uur, komt er een nieuwe video, een vlog. Dus elke dag vanaf zondag komt er elke dag om 5 uur een vlog. Als jullie allemaal ja zeggen, dat ik elke dag moet vloggen. Dus laat het even weten. Ja, yeah. Zeg maar zo van een beetje net zoals Enzo Knol of zo. Die vlogt ook elke dag en dat wil ik ook doen. Dus dan ga ik gewoon vanaf de ochtend tot aan de avond lekker vloggen. En dan ja, ga ik lekker vloggen. Dus laat even weten of ik dat moet doen. Want mij lijkt dat super tof. Dus laat het weten. En dan komt, als het goed is, zondag een vlog. Yeah. Zeg ja als je wilt dat ik elke dag om 5 uur een nieuwe vlog upload. Laat het weten.